Oké, Jan. Tot in hoeverre is de vakdidactische competentie voor jou van betekenis? Het is voor mij van betekenis. In die zin dat je leerlingen kennis overdraagt. Alleen ik heb heel veel kanttekeningen over de manier waarop dit wordt gedaan. Namelijk, het is gewoon van wat ik heb gezien in het onderwijs, het heel erg het kadergerichte, volgens het boekje, stap voor stap, weinig creativiteit, niet afgestemd op de doelgroep. Want ja, goed, kinderen interesseert het werkelijk geen bal. Want, dat zijn pubers die willen bezig zijn met hele andere dingen. Dus de manier waarop het wordt gegeven vind ik vaak een beetje ouderwets, oudbollig en niet afgestemd. En daarom probeer ik zelf altijd gewoon om het gewoon zo leuk mogelijk te houden en het humoristisch te maken en persoonlijk. En dat geeft toch wel een andere draai, gewoon het informele. Hoe paste jij de pedagogische competentie toe in jouw stage? Pedagogische competentie? Dat is heel eenvoudig, voor mij althans. Ik was gewoon transparant richting de kinderen. Ik liet mezelf zien, ik stelde mezelf open. Ik legde me voornamelijk ook gewoon niet echt druk op. Of van, ik ben nu die leraar en ik moet het zo uitdragen. Nee, ik was gewoon mezelf. En ik heel dat idee van, ik moet me gedragen als die leraar, dat zet ik uit mijn hoofd. Want ja, ik wilde gewoon die leerlingen leren kennen. Ik wist zelf ook van, ik ben wat jonger. Dus misschien gaat het wat makkelijker, om het zo maar te zeggen. Dat je niet al te grote generatiekloof hebt. Maar gewoon persoonlijk vragen stellen. En leerlingen aanspreken op de wandelgangen van, hey, hoe is het met je? Of hoe ging die toets? Of wat heb je van het weekend gedaan? En dat soort simpele dingen eigenlijk. Overtuig mij nou eens waarom jij geschikt bent voor het onderwijs. Omdat ik... dat is een goede vraag. Waarom ben ik geschikt voor het onderwijs? Ik ben geschikt voor het onderwijs, en dat denk ik zelf, omdat ik me heel goed kan inleven in de leerlingen. Omdat ik weet dat ze door een moeilijke fase heen gaan in hun leven. Dat ze zich niet altijd begrepen voelen. En dat ook de wereld om zich heen steeds maar complexer wordt. Steeds moeilijker. En ook omdat ik vind dat je als docent een hele belangrijke bijdrage kan leveren. En ook de huidige ontwikkelingen. Dat de docent minder belangrijk wordt in de klas. Dat eigenlijk die computer maar gemakshalve alles overneemt. En dat het aspect van het didactische, dat die nadruk minder bij de docent ligt. Dus de kennis, die kunnen ze via een computer of iets dergelijks, kunnen ze al over beschikken. En ik ben zelf, al zeg ik het zelf, ben ik een hele sociale jongen. En ik denk dat juist de pedagogische variant, dus die kant van het docentschap, dat die nu meer gaat uitblinken. En voornamelijk ook, waar we het dan straks ook over gaan hebben, over onderwijs 2032. Dat de docent er meer als pedagoog staat. Als iemand die leerlingen vormt. Zowel qua oordeel als qua persoon zelf. Dus ik denk dat ik daar een hele grote bijdrage aan kan leveren. Oké. Okay. Dat is zo even al erover onderwijs 2032, ja. Hè? Ja, 2032. Ja, klopt. Wat vind jij daar eigenlijk van? Ik vind het een heel goed initiatief. Ik vind zelf dat er de nodige veranderingen moeten worden gemaakt in het onderwijs. Want zoals het nu gaat, ja, dat vind ik zelf niet bepaald goed. Het is echt heel behoudend. Er wordt weinig veranderd. Heel veel administratieve druk op de docent. Weinig maatwerk. Heel grootschalig. Dat zie je nu ook alweer met bijvoorbeeld het referendum over de Europese Unie. Wanneer iets grootschaligs is, dan wordt het anoniem en dan kunnen mensen zichzelf niet in herkennen. Dus ik vind het een heel goed initiatief wat dat betreft. Alleen al om die reden. Jan, klinkt erg goed, maar ik heb in het onderwijs persoonlijk best wel veel eikels als docenten meegemaakt. Ik denk dat iedereen het wel heeft. Dat is helaas onvermijdelijk. Maar, ik weet niet of ik ook daar buiten val. Maar... Dat weet ik niet. Welke meerwaarde zou jij uiteindelijk hebben voor de toekomstige leerlingen?
in het onderwijs? Ja goed, dat kan ik het beste samenvatten om ook weer die viertal punten te gebruiken. Aan het begin bij de vakdidactische competentie, namelijk dat dat minder belangrijk wordt. Natuurlijk, kennis blijft belangrijk en dat vertel ik dan aan de hand van mijn persoonlijke ervaringen. Maar echt die koude, kille, afstandelijke informatie die je in die o zo saaie boeken leest, dat laat ik dan aan de computer over. En dan fleur ik het zelf wat op met mijn persoonlijke ervaringen, laat ik het zo zeggen. Nou, dan heb je de tweede en dat is de pedagogische. Dat doe ik dus door om gewoon die pedagogische band, die relatie met die jongeren op te bouwen en uit te bouwen. En dan de derde, dat is dan, als ik het goed heb, niet onderwijs 2032. Je geschiktheid, hè? Mijn geschiktheid, kijk. geschiktheid, ja, kort maar krachtig, maar ik heb gewoon de feeling ervoor. Ja. Ik kan goed verbanden zien tussen ontwikkelingen op macroniveau, maar ook micro en meso, in dit geval dus op school. En dat is eigenlijk gewoon een samenleving in de klein, om zo maar te zeggen. En dan het laatste, onderwijs 2032, waar ik mezelf helemaal in thuis vind. Wat ook nog maar de vraag is of het ook die kant op gaat, maar goed, het moet ergens beginnen. Dus goed, die vier componenten tezamen moeten er wel voor gaan zorgen dat ik mijn plaats ga vinden in het onderwijs. Oké, wij kijken ernaar uit. Ja. Nederlands hoop in bange dagen.